We hier van de een primeur, Do als presentator en zanger op het podium bij de Admiraliteitsdagen. Hoe vielde dat? Nou, het viel de noffelijk en het viel het wel thuis en echt grutsk. Want het wie een protte meesken. Het wie heel grutsk en toch wel echt wel intiem. Want iedereen zit eromheen als het ware. Ja. Dan heeft ze van tevoren denk ik een gedachte vormen van hoe dit wezen zou. Is die gedachte voldien? Nou, het wie grutter dan ik betocht hier. En volle muzikant, man. Op de boordjes. En dit is echt uniek, hè. Ik ga het nog nooit zo mij maken. Dit is wel iets heel unieks in Dokkum wat we neerzetten. En een lange avond. 3 uur muziek. En afwisselend. En ik vond het programma hartstikke bijzonder. Ik heb echt genoten. Ja. Dus is met 3 hele jonge artiesten op het podium. De zussen Femke en Elske de Wallen en Jim Bakkum. Hoe vond je dat? Ja, er is een mooie stel artiesten op het podium. Die het hier leuk vinden om op te treden, maar ook om iets bij te dragen voor het publiek en die de zin halen. En toch hun muziek wordt het heel afwisselend. En dan de muziek van wat die Sjoek samensteld had, Sjoek Nutman, de regisseur. Nou, ik vond het prachtig wat hij neerzet had. Had ik een groot respect voor. Ja, wat wie voor jou het hichtepunt? Weer een protte hichtepunt. Maar ik vond er wie iets magisch bij samen met Femke en Elske. Het is een nachtjongen. Op het puntje van die passerel, al die meesken en echt in die eigensje en iedereen die in mij. Dat vond ik heel bijzonder. Ja. En ik vond echt de DJ op het einde echt fantastisch. Echt iedereen die uit zijn dak, man. Het is. Nou, ik stier zelf echt een beetje te trippen daar. Ik vond het hartstikke mooi. Ja. En maakt het nou extra speciaal omdat zelf Dokkumer Noord Fries bist? Tuurlijk. Om dit te doen in de stad Dokkum, nadat ik een hele tour in Hilversum en van alles dienen ha. En nou dit doen mij in Dokkum en zo mooi en zo grutsk. Want dat is het. Ik vind het heel bijzonder. Ik vind het een eer dat ik dit hier admiraal wezen mocht. Kunnen we die hier weer eens op het podium verwachten? Ja, nou ja, ik denk, zo kende is het altijd wat oors. En ik denk dat het echt goed is. Maar ik kom heel graag weer eens weerom. Ik vond dit hartstikke mooi. Maar ja, ik denk, kan het nog grutter worden? Kan het nog mooier worden? Ik vond dit al zo mooi. Nou, dat was genoten volgens mij. Ja, zeker. En ik wil alle artiesten bedanken. En met name het gigantische orkest en het koor. En de drijvende kracht, Sjoek en alle vrijwilligers. Ik vind het echt heel mooi wat hier neerzet is.